deze is 750, 760. Dat is een 760 pk. Ja, dat gaat wel hard hoor. Is denk ik samen met de Dodge Demon die we hebben staan wel de snelste muscle car in Nederland. Snelste, Helemaal af fabriek. snelste muscle car in Nederland. Zoals hier staat in de kleurstelling en trackpack, er zijn Dus er bijna niet te vinden. Dat is er maar eentje van, denk ik. Dus zoals hij hier staat, Ja. is er één van in Nederland. Er rijdt nog een blauwe, Ja? alleen ik vind hem niet zo mooi als de groene.